Daar? Ja. Wat hebben we hier? Een touw. Die hebben we correct opgehangen. En daar gaat je nou iets aan hangen. Hoi. Een zoutblok. Ik moet eerst even het hegen, dan even druk. Mag ik helpen of zo? Hij vol, hè? Met die saai hang je trouwens? Of met die saai hang je, een beetje meer. Of gewoon saai met de skeef. Ja. Dit is wel best. Film ik een beetje scheef, dus En met er dan hier zo weer, dan zit er een bovenkant, zodat ik extra stevig wezen. Dus zit je een touw hier. Goed net. don't know. Ik vind het fantastisch. Nou. Perfect. Nou, dan deze is voor Sally. Maatje we ik nog een voor Uniek en Rijntje. Bij de holle stieren. Zo lang? Ja. Ze hingen mooi op een rij. Zitten? Die blijft met Oké. Nou hing een stoom op. Nee, want dat was stoel. Want dat moet ik zakken horen. Dat heb ik nou even zien. Doei. Jij zet nou ervaring. Nou, nou ging ik nog uitzingen, dan weet ik het meer. Touw zien, gotje. Van boven nou, hier niet dat zo. Zoek ik helemaal. Nee, ja, Heel geconcentreerd. valt mij. Maar een beetje een onderkin. Het zit in de familie. Oh, Hey, ik zit in het van laag. Oh, in van die nooit. Zit dan denk ik in mijn familie? Die nooit is toch familie van mij? Ja. Je moest even zelf hebben, ik moet zeggen. Oh. Oh ja. Dat is een mooi zongen, vond ik. Huh? Wat was er nog kan? Ik zal het even zien laten. Mijn jas, die is wel een vervanging daar, dat weet ik. Maar sjug jeres. Ik doe mijn jas gewoon uit. Leuk? Deze heb ik samen met hem. Deze heb ik naai. En die heb ik van Greg gekregen. We moeten een rondje draaien. Wauw. Cool hè? Dit is leuk, denk ik. 3 op een rij. Denk het ik. Wat zou je dus? Zo, zullen wij even uitlezen? Vroeger, ben hier goed? Het wordt wel goed. Zo. Vroeger, toen gingen wij ponies verzorgen. En dan gingen we die altijd roppen. En dan zeiden we net, ponies! Uniek herkt. Maar zeiden we? Kippen! Kippen! Luizen! En dat soort dingen. Daar kwamen ze wel gewoon. Ze gewoon roppen. Ja. Roppen! Echt net. Oké. Mooi om te zien dat Uniek begint te bewegen en die horen Ja. dat gewoon ik dan. Kom maar! Hey!
No way. Waar reageert hij? Nee, ik niet. Oh, Sally. Dit is Sally. En Geertje het uniek. Dat durf ik ook. Ja. Sally vindt ze nog een beetje spannend. Maar uniek gaat goed. En goed zo. En dan laten ze maar net alleen nog in de bak, want dan vindt ze het een beetje eng. Kom. Goed zo. Goed lukt? Even het al. Jee. En Rijntje hier een keer al naar binnen dingen. Hé, kom maar, dat ik in hals hou. Kom. Drinken. Nou, actie ja. Dat mag net. Was dat een stukje Jan hoor? Nee. Nee?
Nee. Ik vind het wel. Oh. Ik wil een rijntje. Nou, is lekker? Rijntje. Rijntje en Sally. Kom maar. Nee, Sally. Is maar net bij Uniek. Nee, maar zo zeggen wij zeggen. Oh. Nee. Wat is wel even zin, hé? Oh. Oh. Hey. Not interested. Kom maar. Rijntje. Oh. Dat is een dek. Hé, dat is een dek. Oh. Oh.
Spidey, hey. Is dat aardig? Lauw nou uniek. Sally. Bij Sally staan?